Op de beamer. Op de beamer, ja. Dat kan ook zo een zijn die zo'n short throw die aan een smartphone hangt. Ja, die. Voor degenen die al smartphone of ander digitaal hebben, zou ik dit aanraden. Want met straks je iPad en je boord blijven in combinatie gebruiken, zonder dat je je leerkracht verplicht van dit doet. Ik goed was en ik wissel naar Apple TV. En ik wil nu alleen naar een Apple TV. Voorwaarden. Ja, dat is dan ook nog zoiets. Dat is die mogelijkheid. Nu, want die Apple TV aankopen is één ding, maar dat is HDMI. Dat wil zeggen, dat ziet er zo uit, zoals op die platte tv's. Ja. Maar de meeste beamers op school, die zijn daar nog niet voor uitgerust. Er zijn allerlei stukjes te vinden waar je van HDMI naar de VGA en zo gaat. En tegenwoordig ook met het gebruik van de audio. Want wat ik hier verlies, dat is enkel video. Al mijn geluid ben ik kwijt, zoals bij de juist aan de presentatie. Ik neem dat op, ja, ik ga dat afspelen op mijn iPad. En jullie horen niks. En dat hoor je wel als je dat hier aan de computer doet. Dit is een paar dollar, dat is €100 plus een kabel. Dus in IJsselven, dat is eigenlijk het advies dat je de lokale waar je zo'n smartboard hebt, dat hangt vast aan